Nog een stukje, dames. Hoezo geen insecten? Deze grote bladeren, dat zijn sigorij. Hier hebben we nog wilde peen. Nou ja, dan zou je eigenlijk, mis ik hier de smalle wegenreem, maar die zie ik hier staan. Ja, en dat werkt allemaal met elkaar samen. En dat zorgt eigenlijk voor een goede droge stofopbrengst en een gezond voer voor die koeien. Het land van Oosterhof is geen biljartlekken. Er groeit van alles. En oor alles is nijtocht. Het gas en de kroeden binnen goed voor de kei en voor een zo'n groen. Maar dat gaat net vanzelfs. Je kunt niet zomaar zonder kunstmest gaan werken als je grasmaat daar niet geschikt voor hebt. Want als je onze grassen in de hedendaagse veehouderij zijn geselecteerd op opbrengst bij een bepaald bemestingsniveau. En laat je dat bemestingsniveau nou weg, dan zijn het gewoon waardeloze grassen. Want ze hebben geen wortels, het is alleen maar gras. Dat kan je straks hier tegenover een perceel laten zien, daar heb ik nog niet opnieuw ingezaaid. Maar ja, dit is een groei van ongeveer 3 weken. 3 weken geleden liepen hier de koeien dus ook. En dat is 3 weken geleden gemaaid. En dan kun je straks echt het verschil zien. Dus het is niet zomaar van doe maar niks, laat alles maar weg en het gaat allemaal vanzelf. Dat zou wel heel makkelijk zijn en je moet er echt goed mee bezig. Oosterhof molk in het verliezen meer dan 9.000 liter per koe. Maar hij hield dit meer zijn nocht van alle partijen die door hem verzinnen, zoals de kunstdongleverancier en de krachtvoerleverancier. En dus gooide hij in 2015 het roer om. Zijn kei jouwen nou goed 6.000 liter. Maar financieel gaat het prima. Ik heb nog nooit zo slecht gemolken, maar het nog nooit zo goed verdiend. Ook de natuur op zijn loon vat wol bij deze wijze van werken. Alle klavers willen het best op arme grond, want ze kunnen zelf stikstof binden. Dus een klaver geeft aan van god, er zit niet veel stikstof in de grond hier. Ja, en een orchidee, dat is deze paarse. Een orchidee die geeft ook aan dat het hier een arme grond is. Ja, dat terwijl die koeien hier ook gewoon lopen te weiden. Dus ja, dit is voor mij een geweldig bewijs. Zonder dat daar ingewikkelde metingen en berekeningen aan te pas komen. Dat landbouw en natuur naast elkaar kan. In het beleid zoals het kabinet dat op dit moment uitrolt, zocht Oosterhof niet. Er zit geen perspectief in, er zit helemaal niks in. Een groep boeren moet gewoon wegwezen of inkorten en anderen kunnen gewoon door. En ik vind eigenlijk dat we nou gewoon, dit is het moment om die hele landbouwsector een beetje minder inputgericht te maken. Maar ja, dat gebeurt niet. Dat vind ik jammer. Oosterhof is als boer en als mens lukkiger worden van deze wijze van werken. En het is nevens hem ook nog eens het antwoord op het stikstofprobleem. Je hebt het gevoel dat je zelf weer het stuur in handen hebt. En je krijgt veel minder facturen van allerlei mensen die je van alles brengen waarvan zij zeggen dat het er niet zonder kan. Maar het kan wel. En doordat je zo weinig gebruikt, doordat je zo weinig bedrijfsvreemde input hebt, heb je ook veel minder emissies. Als je die stikstof aan de voorkant met kunstmest niet invliegt, dan kun je die niet verliezen. Dan heb je geen ammoniakuitstoot van achteren. Dus ja, hoe mooi is het eigenlijk?